Ook de vrouwen werkten afgelopen vrijdag hun bekerfinale af. Zwevenzee Verzwevenzeelen neemt het daarin op tegen MVC Mengsel. Jawel, dat is een heruitgave van de finale van vorig jaar. En toen haalden de West-Vlaamse vrouwen het met 5-3. De Gentse vrouwen zijn natuurlijk gebrand op revanche en zij voetballen een eerste kansje bij elkaar. Toch is het vooral Zwevenzever dat het initiatief neemt, maar duidelijk is dat ze niet op geschenken moeten rekenen van doelvrouw Margiers. En ook op vrije trap wil het niet lukken voor Zwevenzeelen. MVC Mengsel rekent vooral op de foutjes van Zwevenzever. Na een balrecuperatie krijgt Herholtz de kans op de 0-1, maar Zwevenzever komt met de schrik vrij. Het eerste doelpunt valt aan de overkant. Sjardien Verreken zorgt via schepcorner voor de 1-0. Een tweede doelpunt van Zwevenzever zit er zeker in, maar het blok van Mengsel staat er wel. Zo blijft het spannend en Mengsel blijft loeren op de foutjes van de tegenstander. Herholtz komt dicht bij de gelijkmaker. Toch blijft Zwevenzever de betere ploeg, maar Veegaten krijgt de 2-0 niet op het bord. En het is en blijft een dubbeltje op zijn kant, want Mengsel laat zien dat het niet toevallig kampioen werd in de kerncompetitie. Zwevenzever beukt wel, maar in de omschakeling is Mengsel even gevaarlijk. Een uitbraak van Zoe Hargenhots zorgt voor een 1-1 tussenstand. Maar lang duurt de vreugde niet, want Zwevenzever klimt meteen weer op voorsprong. Tess Veegaten brengt de stand op 2-1. En de West-Vlamingen willen nu meer, maar De Vos en Veegaten krijgen de 3-1 niet op het bord. Zwevenzever zet zijn zoektocht naar een derde doelpunt verder, maar ook Verreken krijgt de bal niet in doel. De West-Vlamingen blijven de kansen opstapelen, maar in de afwerking is het telkens net niet. Verreken forceert hier wel een schepcorner, maar het kan die niet omzetten. Aan de overkant lukt het wel en via Céline Viane wordt het 2-2. Zwevenzever is vooral een ploeg die aan veldvoetbal doet. En het wil het niet op schepcorners laten uitdraaien. De Vos met de trap op de paal. Het doelpunt valt evenwel aan de overkant. Gerhots gaat met de bal aan de haal en ze maakt het ook mooi af. 2-3, een verrassing lijkt in de maak. Het tempo gaat nu omhoog. Opnieuw een kans voor Zwevenzever, maar Gloria Lamon is de redder in nood. Op vrije trap zorgt Julie De Vos dan toch voor de 3-3. We krijgen de schepcorners. Zwevenzeelen heeft niet veel ervaring in het nemen van schepcorners en het mist zijn start. Gloria Lamon doet wat ze moet doen en brengt Mengsel 0-1 voor. Zwevenzeelen laat dan opnieuw een steek vallen, maar Mengsel kan daar niet echt van profiteren. Het blijft intussen bij Zwevenzeelen fout lopen. En na de 0-2 weet Mengsel zich zeker van bekerwinst. Uiteindelijk zijn wij ook allemaal veldvoetbalsters en we vinden het heel leuk om minivoetbal te spelen, maar echt voorbereid zijn we nooit. Dat is echt een ploeg die dat in competitie doet, je ziet dat ook. Ze zijn dat gewoon, ze spelen, ze zijn op elkaar ingespeeld. Bij ons was het een beetje zoeken. We hadden echt niet verwacht, we hadden de match aangevat zoals we dachten. Van wij hebben niets te verliezen en het staat terecht. Hè. Het is zalig dat we hier de beker kunnen meenemen naar huis. Echt fantastisch.